Vandaag wordt een nieuw begin. Ze maken mij de pis niet lauw. Och. U is hier alleen op hetzelfde plak en nou dit. Waar je dat niet tocht, u en Duke in een nijbouw. Hallo. Heeft u misschien een piano gezien? Nee. Ik ben bang dat ze hem naar het verkeerde plek hebben gebracht. Ik denk dat we morgen die kamer schilderen gaan. Zacht groen lijkt me mooi. Zacht groen met zacht rood. Of roos? Oud roos. Waarom wonen mensen eigenlijk in huizen? Hoe bedoelst? Waarom zwerven ze niet rond? Wat is dat nou voor praat? Ziek je nou een nij thuis. Grutte verorings in het leven, jou een soort gedoch. Van meesten uit het publiek is dat herkenbaar. Een vis zit in het water, een mens had het hoes vol. De hemel had zijn hemelbul, de ene pik zijn ei. Een meisje had zijn dozen en die zet er mij en mij, maar dat geldt niet, wat hebben wij voor? Waar verhuizen kloppen op huis door en die dozen die verhieren wij. Op een rekken komt dat er nog bij. De liester zieken om zijn nest, de luwlijf op zijn stieren en de zonbol. Had je hem de reden 3 van het stikambitie in de gaten? Ja. Verhuizen. En alles wat er mij aan extra is. Ja. En, Even wat je kwijt binnen en wat net te plakken is en dat je alles nog uitzieken moet. En nou ja, je kent geen in, wat je heen gaan. Dat is voor mij ook wel heel erg bekend. ja, dacht echt wat maar je echt hoe ze het staljoen hadden. Ja. Het verhuizen wat we nou steeds doen. Ja, wat we zelfs doen, ja, maar wij zijn op een gegeven stuit in de Santige hier en verhuizen van Gietjerk naar Snits. Nou, ik vond het vreselijk. En dan komen dus inderdaad eigenlijk die oude gevoelens die je doet hier en die komen ook weer boppen. Dus dat bliep je op nee. Hey, joh, kom, hou eens op, joh. Hey. Oh, hey, luister. Opholde, oors word ik boors. Kom op nou, op zo de meter, wegwezen. Nee, pas op. Niet die kant op. Hey, pas op. Hey, kom terug, joh. Help. Hallo? Is er iemand? Godzijdank. Onder de naam Down South beziek je de gemeente Ljouwert, een reclamebureau, het projectbureau De Zuidlanden, in geerwerking met theater, meesken een nijstikje van Ljouwert ontdekken te laten. Dat liep het op kunst als marketinginstrument. Ken je hem deze week? Nee. Ik rijd er elke week al langs, maar... Nee. Zou je hem hier wenje willen? Ik denk van ik net. De opdracht van het projectbureau wie je eindelijk van meidje een voorstelling in dit gebied. Of een project in dit gebied. En voor de rest, ja, we helemaal vrij om te meidje wat we willen. En het is echt de regisseur en die schreeuwen zelfs. Die zijn nou, kijk, als je een locatievoorstelling maakt, dan moet er een reden wezen om het op die plek te doen. De Riek is voor mij een beetje wat naar commercie. Waarom? Nou, wij doen precies wat de politiek wil. Dus ik bedoel dat je theëren met elke nien
Met een projectbureau, met bedrijven, met de gemeente, dat je te jaren een project maakt. Maar wij binnen hier dan net dwanen met huizen te verkopen. Je maar net gevoeld het is een reclamesstunt. Nee, dit is echt in de trant van dit is het theater. Ja. Slag het nou wat beter, maar het verkoop van de huizen? Geen idee. Het zou het net weten. Nergens word je wakker zoals daar.